Mijn naam is Rendert. Ik ben Foppe. Wij zijn gebroeders Douwers uit Brandegem. Als ik een bescuitje ha? Bescuit en bescuit. Laat je zien. Nou, sure. Oh, Van hier, hartstikke mooi. Van je. Oh, wat lief. We zien een mooie cadeau van Beer. Dat is voor jou, hé? Lieve schat, ja. Die is voor jou. Ja, hartstikke leuk. Hoe is het hier, Rina? Ja, hartstikke best. Ja, de bom is ontploft. Ja, dit is de lied. Ja, Ja. dit is Lieds Albertus. 8,5 poen en hij is 1 december geboren. Ja. Om 6 uur de middags. Ja, we moesten draven om in het ziekenhuis te komen eigenlijk. Ja. Ik wil al Ja, een feestje. Van het geval. Ja, ik wil een feestje. Dat is periode, toch? Ja. Ja. Hij wie op Robbaas af van altijd. Nou, ik hier de telefoon nooit maar toen die keer al toevallig. Het is een wonder en het is een natuur, alles goed en zon. Dus hij voort een van u zou zijn namen nemen. Ik ben aan de appeltaart ontbakken, maar dat zit net echt op. Nee? Maar nee, want dan komt Albert tussen terug van wat drinken of skinderluier, hè? Dat gaat de hele dag terug. En nachts, ja. Hij had nog praatjes, Rina. Ja, die appeltaart wordt al lang, maar die van de woorden daar bij elkaar kwamen we iets al om het schil. Dat is er nog bezig. Ja, hoe gaat het met hem? Nou, heel best. Dat is mijn hobby. En de hinders gaan aan voor. Ja? Ja, ik ben de keer. Ik neem mijn KPN aan om Fries halen. Dan ben ik mijn leerdessen kwijt. Ja. Die maak eerst nog een vrienden die een keerpje. Ja. Ja, Ja. ik ken net een hinder om eigenlijk dessen nog gaan. Die lijken fris hè, bij de hinders. Ja. Godverdomme, die is kooi. Die moet ik nog beleerd ben met een jonge hinders. Die maar beleerd ben. Daar hebben die niet zo taam. Ja. En daar is toch gewoon de tijd net voor. Ik had het tijd net voor. Die helemaal. Het is wel een hele vreemde tijd voor Het is een jou. heel vreemde tijd. Dan is die dan nog alleenig? Ja, ja, verkeeringshuis, dat past er niet meer. Nee. Nee. Oh, jammer toch? Ja, het is wel jammer dat het niks wordt, dan wordt het niks. Nee. Ja, ik wil wel naar een hebben. Dit moet je net een periode in de lijn zetten. Kun je even mailen maar hier? Ja. Hé? Ja, Ja. Zo mooi wees voor jou. dat is wel mooi worden. Ik hoor dit is al je gewoon zo stil. Ja, stil in de huis, hij thuis komen, dit, dat. Ja, nog met de kachel nog, ja, het ben al 12 maanden net mee, van 18 oktober. Ja. Het is hard al 12 maanden. Mist die mem? Ja, het is, ja, ik mis het wel. Ja. Maar ja, klein, je kind wordt niet meer kwijt thuis. Nee. Deze kleedje hadden van mij eens meemaken en zo ze grapen. Ja. Maar ze wist wel dat ik in verwachting weer. Dat had ze wel jongen en ja. Ja, maar ja, je moet wel een andere kant uitzien. Je zie je altijd nog steeds achterom, maar die oude, ze kan net een maatje mee. Hij zit nog meer onder te zien en zegt dat hij de hele week mijn voort alleen de jongens, dus hij doet nog belicht. Ja. Best wel een beetje handig, mij? Ja, dat echt. Nee? Nee, ik ben hele dagen op werk. Er moet nog wat wennen. Ja, de crisisdagen komt erom, dus dan ben ik hem heel thuis thuis. Oh, ja. En oh nee.
Maar ik moest vroeger ook al in guide mijn nice bed ha. En dat weer echt niet. Hoe kon ik net sliepen. Dus hij maakt nou ook een guide, maar ja. Hartstikke leuk. In het ziekenhuis weer 2 uurtjes en toen wie die er al. Dus dat ging vrij vlot. Ja. Hij wil gauw eruit. Ja. Hij wil in een deur. Ja. Hoe ging het bij de bevalling? Hielp je wel een beetje bij met puffen en zo? Ja, op de duur. Op de duur. In het begin wie het, dan moest je toch Ik ken dat een beetje- horen in het ziekenhuis. zelf wel. Daar val ik er zelf om. Nee. Dus ik had een gedeelte op me gaan. Ja, Letter dat doet later hartstikke weer, dan kwam ik Ja. wel. Ja. En op waar liep het hij nou meestal? Op Dijrindert of op Rina? Hij heeft van beide wel wat. Ja, hè? Ja. Hij heeft de eigen en de neus en de varhollen wel wat van Rindert. En de eren en de moelen wat van mij. Zo wat. Van beide wel wat, ja. Ja. Maar hij, En hij is lucht. ja, Dat is ik een mooi. beetje reert bijna, hè? Ja. Beetje rossig. We reden bonten. Ja. Krijg Ja, een kool. dat zou ik al een beetje. Dat kan net missen. Dat Ja. het is een beetje rossig. Er zit wat een beetje in beide kanten. Hè? Ja. Onze familie zit ik word er reden heen en heen. Nou ja, dan bleef we gewoon in een vagerij. Natuur de baas. Ja. Natuur de mager. Ja. Hier zaaien, dan oosten.